Kwast. Kwast loopt over de rand van de schutting. Langzaam geeft ze een rode stetken met het witte puntje van links naar rechts. Poort voor poort wiebelt ze op het smalle rintje. Van achter het raam kijkt Vins naar de kater. Het is vrijdagmiddag. Mama is aan het werk. Robin heeft een kinderfeestje en papa doet Fennen naar bedden. Die moet 's middags nog slapen. Vins hunkt ondersteboven op de banken. Die verveelt zich. Door is papa. Wat is de jungsken? Vins wiebelt met zijn benen in de loch. Ik weet niks te doen. Even dacht papa na en dan draait hij zich om me. Hij bukt voor de knutselkasten. Kom, wie gaat varven? Uit de kasten helpt papa de deuzen met kwasten, bekskes en de varven. Vins heeft intussen een rollen papier gevonden. Samen loopt ze met de armen vol spulletjes naar de tuin. Op het gras rolt het papier uit. Op de huiken leggen steentjes. Zo bleef het goed liggen. Op de tegels zetten de bekjes met verven op naar riegen. Rood, blauw, groen en geel. Elk bekje heeft zijn eigen kwast. Dan komt de kleur niet door elkaar. Goed idee van papa. Trek je wel een schotten aan, roept papa. Die vult een kupken met water. Ik trek mijn t-shirt wel uit, roept Vins terug. In alleenig ziende korte boksen pakte ziende kwesten en bucht zich over het papier. Hij schilderde een auto, een blauwe log, daaronder gras en bovenaan in een hoek een zonneken. Het wordt een prachtig schilderij. Als het klaar is, moet het op mijn kamer hangen. Mag dat? Papa knikt. Rustig verfinst er nog een rode kattenbie. Kijk, daar ligt precies op kwast. Den heeft ondertussen op een tuinstoel een mooie uitkiekpost. Hij snort en kijk wat Vins allemaal het doet. Dan landt er achter in de tuin een rood bosje. Kwast spitst zijn oren en loert met glinsterende ogen op het dierken. Hij mout en grauwt wat en springt van zijn stoel. Over het gras springt de kater naar het vogeltje en rent met zijn grote kattenpeuter over het kunstwerk van Vins. Kwast, lelijke katten, wat doe je nu? Rup Vins kwaad. Zie mooie schilderijen, helemaal verpest door kwast. Tranen rolt over zijn wangen. Papa komt op het gereer af. Wat is er? Heeft kwast toe gekrapt? Hij zet twee passen naar achteren en kijkt nog eens naar het papier. Oh nee, ik zie het al. Hij heeft hoe geholpen. Over het papier verspreidt stort kattenpeuzen. Blauw, geel, rood. Maar ook peers, roos en oranje. Vins veegt zijn treunen weg, knippert wat en kijkt verbaasd naar zijn schilderijen. Met al die kleuren die Vins al had, heeft Kwast nog meer kleuren getoverd. Kwast, zijn eigen kater Kwast, is een kunstenaar. Het roodbusje vlucht met gemak naar een hoge tak en de kater draait zich om. Vins loopt op hem toe. Hij is niet meer kwaad, hij is groots.